Hi, dit heb je gemist. In Hoe schoon is gaan de dames over hun nek van een verse drol. In Droom in de uitvoering, droom lekker verder. In Bonje met de buren heeft de onderbuurvrouw ruzie met de bovenbuurvrouw. En de middelste buurvrouw heeft weer ruzie met de onderste en de bovenste. Waardoor ze de brief af... Ja, ik weet het ook niet meer. Natas en Sean, take it away. Veel last met de boven- en de benedenbuurvrouw. Sinds kort de benedenbuurvrouw erbij. Het is vooral geluidsoverlast, nogal gehoorig. Ja, dat is inderdaad wel kut, ja. Maar hoe ga je er eigenlijk mee om? Ik kan hard gaan schreeuwen, ik kan boos worden. Nou ja, dan uit het zicht dat je zo boos bent, zo machteloos bent, dat je op een gegeven moment een gat in je deur slaat. Maar als jij een gat in de muur slaat en schreeuwt en alles, hebben de buren dan niet last van jou? Sean, check het even. Het probleem is het lawaai wat Joyce produceert. Als ze binnenkomt, als ze weggaat en als ze thuis is. Maar zij heeft dus geschreven omdat ze last heeft van jullie. Ja, ik ben flabbergasted. Ik ben echt, mijn haren stonden overeind. Nou, dat is raar. Weet je wat? Ga even naar de bovenbuurvrouw, John. Weet je meteen hoe de vork in de steel zit. Wat is er van de hand? Zij vindt dat wij allemaal rekening met haar moeten houden. Terwijl zij nog gewoon boem. Gooit en doet of het allemaal maar gewoon normaal is. Ik hoor iemand hoesten daar. Ja, is iemand bezig, maar die wil die verder geen medewerking aan geven. En, want zij heeft wel geschreven. Ik ben met haar Ik kan je echt niet overhalen? Nee, echt niet. Ik ben met haar uitgepraat. Maar wij gaan het wel proberen. Je doet je best maar. Nou, Sean, ik ben het nog steeds kwijt. Zoek het lekker inderdaad verder uit. Wij gaan snel verder met Hoe schoon is. En hierin gaan de twee dametjes weer op pad om het schoon te maken. En ze hebben er zin in, hoor. Zo. Hé, je lak heenbaan gaat wel. Met de vlam in de vaat. De vlam in de vaat. Schuur ik door de brennenpas. We hebben gezongen met de vlam in de paard. Nou, hij deed meteen van haar zat mee. Dus het was kasie voor ons. Nou, wat een gezelligheid. Maar dames, jullie zijn er om schoon te maken. Dus, klaar die klus. We kaken erin. Ik zeg, krachtig kleren. Heb jij nog honger? Moet je een berenaap hebben tegen? Ja, dames. Dat is schrik, hè? Zo'n verse, lekkere drol. Maar gelukkig hebben jullie een goede manier gevonden om schoon te maken zonder naar te kijken. Eten? Oh, gaat cool. Ja, dames, maar het blijft natuurlijk wel enorm stinken. Dus volgende keer misschien een wasknijpertje en dan ben je klaar. Wij gaan verder met Droom in uitvoering. En hierin zien we de droom van een vrouw die een mobiele broodjeszaak wil beginnen. Ze heeft een oude bus gekocht en ja, er hoeft alleen nog maar even een gastank ingebouwd te worden. Zal ik eens kijken in het boek? Hier zitten ook twee ronde knopjes. Moet je daar niet op drukken? Nee, ik moet even kijken hoe deze... Oh, je hebt er verstand van. Je weet het beter. Ik zou zeggen, doe het lekker zelf dan. Oh, dat gaat helemaal niet. Hé, zie je het ervoor? Oh, ja. De klanten hier in dikke rijen voor onze openslaande deuren staan. Ja, ik zie het helemaal voor me. Ik zeg, laten we even snel gaan kijken in de toekomst. Ja, dat is echt heel jammer. Valt me eigenlijk een beetje tegen. Droom jij lekker verder? Gaan wij door met de kijker van deze week. Heel Holland bakt. En het was een hele wilde aflevering. Een wild zwijnenragout. Ja. Ik denk, doe een keer wat wild. Lekker wild, hoor. Dit was weer voor vandaag. Wil jij nog iets terugkijken? Kijk dan op hebikietsgemist.nl. Bedankt. Houdoe. Top. Ja, was hem. Top. Goed. Hey, hoe was trouwens je weekend in Duitsland? Nou, zo goed. Ja? Ja, goed weekendje. Alleen terugweg schade aan mijn auto, man. Echt? Wat is er gebeurd dan? Ja, een of andere grote hond aangereden. Dat is fucked up. Raar? Wat heb je ermee gedaan? Nee, ik had hem... Ik dacht, ik neem hem mee. Ik ken iemand die er wel geïnteresseerd is, maar dacht ik, ja, what the fuck. Slaat nergens op. Heb ik me over de grens gewoon weggeflikkerd. Oké. Okay. Ja, fuck it. Maar ik moet gaan, sorry. Oké, okay, top man. Zie je morgen. Zie je, hoi. Dus zet jij maar even bij mij die bril op. Eten? Oh, gaat cool. Nee.